Mijn vriendin is toen overleden, 5 jaar geleden. Dus, nee. En toen heb ik zijn een hondje. En dan heb ik 2 hondjes gekregen. Oh, daar ben ik helemaal gek bij. Dan moet weer even een koekje aan, hè? Ja, iedereen kent mij. Ja, ja. Maar er komt ook dat ik oud papier halen vroeger, hè? Nou, ga maar in. Ga maar in. Ga maar een koekje halen. Hoe heet de hond? Trixie. Theo en Trixie. Ja. En vind je die aandacht ik leuk? Ja, dat vind ik wel leuk. Ja, dat vind ik wel leuk. En vooral die jeugd ook. Die, ja. Ja. Even lekker een praatje, maatje. Ja, dan met die en dan met die. En, ja. Ja. Hoe belangrijk is Trixie voor jou? Heel belangrijk. Ja. Ja. Die is zo belangrijk voor me dat daar kan niemand aan tippen. En waarom is Trixie zo belangrijk voor jou? Oh, dat is zo'n lief beestje. Ja. Dat is zo'n lief beestje, Trixie, hè? Ja. Wat, een traantje in de ogen. Oh, wat ben je nou dan? Ja, zo even weg. Zo. Nou weg, hè? Nou klaar? Wat wou je doen dan? Ja. Ja, goed zo. Ja, dat wordt precies bij elkaar. Tikje, hè? Bij mij slapen, hè? Ja, altijd bij mij slapen op bed. Jij ook, hè? Op bed slapen. Ja, hè? Ja, en ik zeg ook wel eens, dan gaan we naar bed. En dan lig ik op de bank. Ik zeg, ga jij maar naar bed. Nou, dan gaat hij zo naar bed en dan kruip ik op dat dekbed zo. Nou. En op een gegeven moment doet jouw vriendin er net meer weer. En jou kreeg een Trixie. Had dat jou ook een soort geholpen? Ja, ja, zeker. Ja, ik mis haar wel hoor, dat ze weg is, maar zij, ja, zij een hele grote steun. Ik wou dat hij kon praten. Maar ja, dat kan hij niet. Maar ik kan aan de ogen kan ik het wel zien. Dat hij zo blij is. Ja. En wat zou die denken, jou zei had die praten koe? Nou, dan zal hij wel zeggen dat hij heel blij is. Heel blij. Ja. Ja hoor. En een beetje wurg, want de eegjes gingen al dicht. Ja. Ja, ga je slapen dan? Ja, ga je slapen? Moet je luisteren, mag ik ook een bijoling? Mag ik er ook bij liggen, of hoe zit dat? Ja, mag ik er wel bij liggen? Vind je dat goed? Nou, ga maar even aan de kant aan. Even aan de kant. Ja, ik wil er ook bij liggen. Ja, ik wil bij jou liggen zo. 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 Moeilijk. Zo, hè? Ja, zo goed. Zo goed dit. Ja. Oh, ja. Zo mooi slapen. Zo mooi slapen, zo. Zo, hè. Ja, ik weet wel. Wat doet het zo? Zij vindt dat niet. Ja, dat ik bij me slaap. Ja. Ja, dan moet slapen. Hallo. Oh, lekker? Ja, echt lekker. Mooi weer. We zijn op vakantie hier. We zijn een rondje hier door de Frieske, hoe noem je dat? Frieske Geer.
Ja, gegaan. Kindje is nu aan het slapen. En waar komt u vandaan? Duitsland. Nou, uw dochtertje heeft het goed voor elkaar. Die zit Ja. lekker warm. Moet echt hard teunen tegen de wind. Zo heb ik de stokjes genomen en mijn echtgenoot de wagen. Verstaat u ook al Nederlands? Verstaat ja, sprechen nicht. Nein, nicht wirklich. Ik ben vlak bij de grens opgegroeid en heb naar de Nederlandse radio geluisterd en de Nederlandse tv gekeken. Dit was voor cable tv en satellite tv en alle deze dingen. Ze is, hoe noem je dit, verkoud in het moment. Hoest toch zeer sterk. Zo hebben we gedacht dat de verse lucht is een goed idee. Als het niet zo warm en droge lucht is het toch beter. Hè? Ik had hier op dit moment nu niet toeristen verwacht met dit weer. Ja, crazy Germans. Oké. Oké. Nou, prettige vakantie nog. Ja, dankjewel. Dankjewel.